We gaan er weer een lap op geven. Elisa, alstublieft. Ja, we gaan er een lab op geven. Katty. Juist, hè. Uit. Hasselt. In het dagelijks leven ben ik. Student. Tweede kandidaat is. Axel Valmanje. En die komt uit. Holsbeek. In het dagelijks leven is die. Bakker. En hij zou dolgraag ooit eens. Die bouwgrond willen winnen. Kandidaat 3 van vandaag is. Stefan Berghoff. En die komt uit. Lanaken. En in Lanaken, daar kunnen ze. Goed pen te drinken. Lisa, doe je ding. De kaarten komen erbij. Hoogste kaart mag het eerste trappen. Ik zie 2 en een 5. Voilà. Dus Stefan. En die zit eronder. Het is aan u. Dank u wel. Katty, zo voor de rest. Getrouwd leven. Nee, student. Student. Ja, maar toch een vriendje mag ik. Ja. Die is erbij vandaag? Ja. Waar is die? Ah, daar is die. Ja, voilà, kijk, mensen mogen dat zien, hè. Dan weten ze waar ze moeten vanaf blijven, hè. Dat was millimeterswerk. Dat is een gruwelijke langs. Ik ga zeggen dat de wind was, hè. We gingen er een spelletje van maken, hè. We gingen er een spelletje van maken. En hier gaan we weer. En hier gaan we weer. Duurt wel lang, hè? Moeten we een aflevering van de Teletubbies starten? We gaan even 10 seconden naar de Teletubbies kijken. Hallo. En die komt terug uit de Teletubbies. Was het mooi? Ja. Ja, we zijn ondertussen 3 doeltrappen verder. Dat is het. Dat is het. Ik wist het. Ik wist En het. natuurlijk is Lisa er weer met de prijzen van vandaag. U bent een weekendje weg in B&B Plender. Een weekendje in de Bed and Breakfast kalender van Stijn Stijnen. Veel drank in de kast. Met samba. We dansen de samba. We dansen de samba, ballen samba. Het is een zielige Polonaise, hè? We dansen de samba. We dansen de samba. Want in de samba, ballen bal, daar is het bal.